Nog precies 3 maanden, dan zijn de eerste Olympische kampioenen bekend. En de impact van zo'n gouden plak is natuurlijk enorm. Het is echt gemeend. Je ziet het in de ogen. Het was ook heel mooi toen we weggingen. Bleef ze zwaaien. Echt, we waren echt welkom. Na het bezoek aan de koningin gaat het op weg naar de ridderzaal. Nu mag ook het publiek de helden toezwaaien. En bij het torentje vangt de minister-president het gezelschap op. Ook hier lieve woorden. Ja, dat is meteen lachen. Ook Mienke Boy, Maarten van der Weijden, beide in het bezit van gouden medaille. Toch fijn natuurlijk, hè? Waar ligt die eigenlijk, de gouden medaille? Ergens in een stoffig hokje of niet? Eerst, alleen op een gegeven moment is een keer ingebroken bij ons in huis. Dus toen heb ik hem toch maar een beetje op een veiligere plek neergelegd. Maar is op zoek ook naar de toeval? Nee, helemaal niet. Maar dan ga je toch ineens denken, jeetje, wat is hier nou echt weg? Dus ik zei altijd, het gaat om de herinnering. Maar ja, het is toch wel een mooie. Het is ook echt een mooie medaille. Dus je zou hem nooit, zoals collega's van je wel eens gedaan hebben, je zou hem nooit verkopen? Nooit, nee. Nee, dat niet. Nee, nou ja, goed. Nee, en het is ook grappig hoe mensen erop reageren, hoor. Ik weet niet of jij dat hebt, maar als je hem laat zien, dat mensen echt hem ook echt... Nou, die voor ons is het meer een soort van symbool van die mooie prestatie. Ja. Terwijl, ja, mijn ervaring is dat andere mensen daar een soort van meer waarde aan hechten. Alsof we echt 10 jaar getraind hebben alleen maar voor dat. Nou ja, het is toch ook een beetje zo? Dat wou ik net zeggen, ja. Dus die medaille is een symbool van het halen van jouw persoonlijke doel. En dat zit veel meer in de gedachte, in de herinnering die je zelf hebt... dan dat in dat... Ja, dat is 8 jaar geleden, Beijing. Ja. Hoe lang heb je daarvoor moeten vechten om dit voor elkaar te krijgen? Ja, nou, weet je, veel sporten, zeker zwemmen, daar begin je echt als 7-jarig jongetje aan. En dan is het echt een weg dat je steeds meer gaat trainen. En toen ik 11, 12 was, toen train ik al wel echt dagelijks. Weet je, het heeft wel mijn hele maar jeugd. Maar je doet echt het traject al kort voor de Olympische Spelen. Laten we zeggen een maand of 3, 4, ben je dan echt dagelijks alleen maar? Ik noem maar 12 uur per dag aan het zwemmen. Nou, het laatste jaar zwom ik elke dag 7 uur. Maar ik had ook een hoogtetentje. Dus daar verbleef ik dan per dag 15 uur in. En die overige 2 uur, dat was nog om een beetje heen en weer te reizen. Ja, maar dat herinner ik me ook, dat hoogtetentje. Vond ik al een geweldig verhaal toen. Is dat achteraf, denk je, van eigenlijk onzin? Of was dat juist heel goed wetenschappelijk vooruitstrevend om dat te doen? Nou, wetenschappelijk was het denk ik niet. Nee. Ook omdat het lastig is, omdat er nou eenmaal niet 1000 mensen zijn... die meer dan 2 meter zijn, leukemie hebben gehad... en die in een hoogtentje willen slapen. dus dat wetenschappelijk is sowieso lastig. Uiteindelijk hebben mijn rode bloedcellen waren echt wel daar echt meer. Dus dat lichamelijk heeft echt wel iets gedaan. Het was voor mij meer dat ik in die hectiek van die Olympische Spelen... wat ook best wel een beetje een circus kan zijn... en een heleboel spanning en stress... Ja, wist ik altijd 1 ding zeker. Ook morgen zal ik weer 15 uur in mijn hoogtetentje zitten. En met een lamp op je hoofd. En dat gaf wel veel rust, ja. Dit heeft iemand je aangeraden? Dus psychologen die hebben gezegd, je moet dit traject volgen... of heb je dat gewoon zelf bedacht? Nou, het was mijn coach Marcel Wouda, die ook zag... goh, ja, je doet het wel aardig en elk jaar word je 6e of 7e of 5e. Maar hij besefte wel heel goed van, ja, willen we echt het podium halen... of willen we echt gaan, dan moeten we wel iets veranderen. En toen kwam hij met ideeën, goh, hoogtetent, lichttherapie inderdaad. En ik weet nog goed, als vrijgezelle jongen zat ik aan het ontbijtje... tijdens het Olympisch dorp. En dan zag ik de Nederlandse hockeymeisjes binnenkomen. Maar had ik zo'n stomme lichtklep op en stond ik toch een partij van lul. Ik weet niet weten. Ja, ik vind hockeymeisjes niet leuk, geloof ik. Nou, je was wel echt een bezienswaardigheid, ja. Ja, maar of je nou als vrijgezelle jongen bezienswaardigheid wil zijn... op die manier, weet ik niet. Maar ja, je had een hoge doel in je hoofd, dat begrijp ik. En je ziet psychologie van belang. Jij ook zilver gewonnen, natuurlijk brons. En dan denk je toch, gaat dat lukken, goud? Werd het serieus genomen bij jullie, psychologie? Absoluut. Ja, absoluut. En ook bij ons komt dan natuurlijk ook nog het hele groepsproces erbij. En je zit met zo'n team in dat dorp en er gebeurt van alles. Ja. He, mensen met een lamp op hun hoofd en iedereen... Allerlei afleidingen. Ja, dat is alles voor over. Weet je. Ja, wil niet eens bij de hockeymeisjes in de smaak vallen. Dus ja, dat zie je bij natuurlijk heel boos. Maar er zijn ook genoeg toeristen in het dorp. He. Dus sporters die daar echt komen voor de beleving. En wat gebeurt er dan? Zeker vanuit andere landen. En je moet dan zo'n team wel gefocust houden en bij elkaar houden. En het is daar ongelooflijk riskant dat spelers alle kanten opwaaien. En want je hebt daar ook van alles in dat dorp. Ja. Game rooms en een bioscoop Een van de andere trucken die wij hadden... Minke die was daar natuurlijk al een paar keer geweest... en die kon de ervaring overbrengen. Voor mij was het in Peking, omdat het open water... zeg maar, ook voor het eerst gedaan werd daar, voor het eerst...
En ook Marcel, mijn trainer, die zei ook heel van... ja, dat Olympisch circus moet ook wel een beetje mijden. Want het risico daarvan is ook wel groot. Ja. Dus weet je wat, ga lekker in Hongkong jezelf voorbereiden. Ja. En dan vlieg je gewoon een paar dagen voor jouw race in. Ja. En die periode... aan de ene kant denk ik van, goh, wat heb ik een maffe rare dingen gedaan. Aan de andere kant was het ook wel weer redelijk simpel of zo. Van elke keuze die ik die periode maakte... ik hoefde mezelf maar één vraag te stellen. Is dit voor het zwemmen handig? Dat is heel begrijpelijk, natuurlijk. En dat maakt het ook wel weer heel simpel. Simpele structuur, maar dat gold dus voor jou ook. Ja. Niemand lachte dat weg of niemand zei wat een flauwekul. Nee. Ik vraag het ook omdat je nu manager voetbalzaken, vrouwenvoetbal bij de KNVB bent. En die voetbalwereld, ligt het nog steeds anders of zijn die ook behoorlijk opgeschoven? Ja, iets minder zeker. Progressief, toch? Nou, ik vind wel dat het... als ik kijk naar de staf ook van het Nationaal Vrouwenteam... dat is ongelooflijk professioneel wat ze daar allemaal doen. En de Olympische droom, dat vond ik echt mooi om te zien... die leefde bij die meiden absoluut. En de teleurstelling dat ze het ook niet gered hebben op het OKT in maart... was enorm. En dat was voor mij ook wel een eye-opener... dat toch die Olympische Spelen, zeker in het vrouwenvoetbal, ongelooflijk leeft. Vond ik ook heel leuk om te zien. Ik was daar misschien nog een beetje huiverig voor. Van, goh, speel dat in het voetbal... Ja, absoluut. Ja, je kunt gewoon bepaalde beelden laten zien dat je zegt... nou, oké, daar heb je het niet voor over, maar dan maak je dit ook nooit mee. Kijk maar. Ga je dit niet... Olympisch kampioen, hockey vrouwen! Ja, dat is toch wel even fijn natuurlijk. Wie wil dit niet meemaken? Als je dit ook eens ziet, denk je dan van heerlijk, hier heb ik het voor gedaan? Of was het gewoon een plichtpleging van je dacht, nou ja, dat hoort erbij? Nou, eigenlijk bijna het laatste. Oh, nee. Nou, weet je, dus wat voor mij het heel erg, hoe ik erop terugkijk... was het dat ik gewoon als man, als mens, een doel had. Ja. En die wilde ik met alles wat ik had proberen te halen. Ja. En in die hoedanigheid verschilt het helemaal niet zoveel van andere mensen die een doel hebben en daar ook heel erg voor gaan. Alleen het is natuurlijk minder heftig daar voor gaan. En de beloning is minder groot. Toen je daar stond, je hebt er ook gewoon gevoel dat je echt lekker aandacht... Ja, het intrinsieke was gewoon, ik heb mezelf een doel gesteld en verdorie, ik heb het gehaald. Ja, kijk je er ook zo tegenaan? Nee, maar wij houden wel van een feestje. Intens van genoten. En natuurlijk ook twee keer op het podium gestaan met de medaille die ik niet wilde. Ja. En dan beleef je dat ook wel heel anders. Dan wanneer inderdaad wel, wat Maarten zegt, het doel wel bereikt is. Ja, dan is het intens. Voor mij was dat ook wel... Ja, het was zo'n ontlading en ontspanning ook. Van het is gelukt, tevredenheid. Weet je, je kijkt dan terug. Ik wist ook dat ik... Maar niet gewoon, ja, gewoon een doel, dat heb je bereikt, bam, klaar. Weet je, nee, net als iedereen. Maar ik heb natuurlijk ook... ik ben eerst brons gewonnen, toen zilver. En ik wist ook dat het mijn laatste keer zou zijn. Ja, dat het dan gelukt is, was voor mij ook gewoon... Ja, er kwam zo'n tevreden gevoel het is gelukt. Het is bijna het verschil ook, wat ik ook in dat jaar ervaren heb... is dat ik ook eigenlijk die weg ook echt wel heel prettig vond. Het is een beetje gek om uit te leggen, maar die 7 uur trainen per dag... 15 uur per dag in het hoogtentje, als ik daarop terugkijk... was het ook best wel een heel prettig leven voor mij toen. Dus eigenlijk was het een fijn leven. En was die medaille een soort van bijkomstigheid... Ja. Terwijl er natuurlijk ook sporters zijn die zeggen... Goh, ik investeer voor die medaille. Ja. En bij mij, ja, weet je, ik heb echt wel ook genoten van het hele proces. Maar niet genoten van het feestje, want dat kan toch ook? Nou, zeker genoten, weet je, nu nog steeds. Weet je, als ik denk, goh, ik had een streven en verdorie, het is gelukt. Weet je, dan kan ik nog steeds intens genieten dat ik mijn doel gehaald heb. Nou, er komen in ieder geval hele leuke dingen op je af. Daar wil ik even iets van laten zien, want wat komt er op je af? Je komt opeens een hele andere rol terecht, in deze rol. Een geweldig spaarprogramma voor kortingen op je premie en op producten. En het leuke is, om mee te doen, hoef je niet gezond te zijn... Als je maar gezond leeft. Maartje kon dingen die ik absoluut niet kon. En daarmee kon zij mij ontzettend helpen, maar ik haar ook. Je land vertegenwoordigen en dat oranje shirtje aantrekken is een heel speciaal gevoel. Ja, ik heb de indruk, jullie zitten hier gezellig te praten in openhartige bui. Wat levert dit nou op, zo'n reclame? Veel.
Heel veel. Veel, kom op, maar. Ja, nee, maar 10.000, 100.000. Nou ja, dat niet. Tonnetje. Maar het heeft mij, ik heb goed aan mijn sport verdiend. Zeker de laatste jaren kon ik er echt heel goed van leven. Met sponsorcontracten, prijzengeld, salaris van de club. Nee, maar dat is toch eigenlijk, vaak denken mensen dat het niet zo is. Maar nee, als je hockey, in hockey... Dat als geldt je beste, voor jou, maar voor het hele team? Nee, de beste van de wereld. Hè? Dus het groepje, het selecte groepje wat ook aantrekkelijk is voor de media. Ik denk dat alle internationals gewoon prima kunnen verdienen van hun sport. Dus er ook fulltime voor kunnen leven, zeker in periodes. Ik heb overigens altijd gewerkt naast mijn sport, omdat ik vond dat ik me maatschappelijk wilde ontwikkelen. Ja. Maar in de laatste 2 jaar heb ik, en zeker de meiden nu, want het is weer een stap gemaakt. Mm-hmm. Die zijn zo populair. Hè? Nu met social media. Je kunt ook een beetje zien aan de volgers die ze hebben op Instagram en Twitter en al dat soort. Ja, dan gaat je marktwaarde ongelooflijk omhoog. Maar het is aardig om te weten. Bijvoorbeeld zo'n reclame die een tijdje draait ook en zo. Dan ben je Olympisch kampioen. Dat is voor zo'n bedrijf ook. In dit geval een bank interessant. Een beetje een indicatie kun je er wel geven. Nou, wat denk je? Zeg ik wel of je er heel ver van af. Ik denk dat je 80.000 euro krijgt. Nee. Minder? Ja. 50.000? Veel minder. Nee. 10.000? Daar moet je niet aan denken. 10.000. Nou, dat soort bedragen, zo moet je een beetje denken. Maarten, jij krijgt wel dat soort bedragen. Maar je doet eerder dingen, hè? Nou, het leuke van die reclame die we net zagen. Het, uiteindelijk had ik voor die mooie reclame heb ik zelfs een lode leeuw. Gekregen. Maar het bijzondere was, toen heeft die zorgverzekeraar heeft onderzoek van hoe komt dat nou? Want wij vinden die reclame eigenlijk wel heel erg mooi. En toen hadden ze ontdekt dat bij bepaalde groepen de reclame heel erg aansloeg en bij bepaalde ook niet. En bij bepaalde groepen waar die niet aansloeg, die hadden heel erg gestemd. En bij de andere groep, die ook voor de keuze van de zorgverzekeraar, daar had het wel gewerkt. En de groep waar het gewerkt had, dat vond ik zo leuk om te horen, dat waren de vrouwen. Kijk, dus toch. Dus toch, uiteindelijk de is het toch. En dan is dat toch veel belangrijker dan al dat geld, jongens. Nee, dat is duidelijk. Maar die Rabo, wat ik gemaakt heb, was niet echt een reclame. Nee. Was meer een kleine docu. Maar kijk, reclame is weer andere bedragen. Maar ik heb heel veel aan mijn sport en aan het succes te danken. Mijn hele maatschappelijke carrière. Maar je houdt op lezen, jij gaat op theater in. En dan moet je mensen daarmee, of moet je gaat mensen vermaken. Je wil ze ook een boodschap meegeven. Maar dan willen mensen ook, ze vinden het denk ik leuk om jullie te zien, het verhaal te horen. Ja. Maar ze willen ook niet alleen de clichés horen. Hoe kom je daar buiten? Wat vertel je tegen mensen die verwend zijn en die echt iets nieuws willen horen? Nou, ook de strijd die je geleverd hebt. Ik stel me daarin ook echt kwetsbaar op en vertel ook wat het met me gedaan heeft. Dat het soms ook echt niet lukte en wat voor hulp ik daarbij gekregen heb. Natuurlijk soms ook gewoon leuke anekdotes uit het team. Vinden mensen ook vaak leuk om te horen. Ja. Maar wel het echt kwetsbaar opstellen. En dat, ja, de topsport, je viert het succes. Je ziet ook vaak het succes, maar daar gaan natuurlijk ook gewoon diepe dalen aan vooraf. Jij doet het ook. Je bent ook wel forcerend ook. Hè? Over leukemie, je noemde het net zelf ook. Heb je overwonnen. En dan zeggen mensen, ja, net als Lance Armstrong ook. Hè, ik vocht tegen kanker. Nou, wat, ik vocht tegen. Je zegt, dat mag je niet zeggen. Ja, nou, dus ik vind, zowel bij ziek zijn strijd ik heel erg tegen als mensen zeggen, goh, je hebt kanker overwonnen. Want ik vind dat impliceert dat andere mensen die het niet hebben gehaald, dat die iets verkeerd hebben gedaan. Dus ik ben gaan liggen en ik heb gewoon heel veel geluk gehad. Maar ook in die presentaties die ik geef, dan strijd ik ook een beetje tegen. Eigenlijk een markt is het, goh, we huren een sporter in die komt vertellen hoe die succes heeft bereikt. Nu kunnen we allemaal succes bereiken. En eigenlijk vertel ik daar, succes is helemaal niet maakbaar. En accepteer nou dat pech ook een hele duidelijke rol speelt. Dat vind ik een hele belangrijke. Dat heeft in jullie geval heeft dat ook geholpen. Ja. Jullie zijn echte kampioenen, jullie hebben gewonnen. Douwe Bob trouwens ook, die gaat naar de finale. Oh, nou, wow. Niks, heel mooi. Nog geen goud, het is nog geen goud gemot. Nee, maar naar de finale, ja, maar dat zegt weinig. Maar het is toch leuk. Ja. Ik dank jullie voor dit gesprek. Hartelijk. Heel graag gedaan. En dit is van Lint Live. Ik wens u een heel fijne avond en tot morgen. Dag. Okay.